Willem, zo beginnen met jou even te feliciteren. Ja, dankjewel. Het is niet je eerste play-off wedstrijd, toch? Nee, 23e dacht ik. Dus, 23, ik denk dat je record hebt gevestigd. Ja, ik had het record al, maar we zetten... Heb je sowieso een nieuw record nu? Ja, volgens mij sta ik best wel eindje voor op nummer 2. Dus ja, even wat scherper stellen, nog 2 erbij, dus ja, mooi. Het ging weer best wel lekker vandaag, hè? Een stuk beter dan in de uitwedstrijd. Ja, goed. We deden heel veel dingen beter. We hadden veel meer lef en initiatief aan de bal van achteruit. Daardoor, Heerenveen moet ik zeggen, die zet ook goed druk. Daardoor kreeg je een spel dat je wat sneller de lange bal moet spelen. Maar je kon nu gericht een lange bal spelen. En dat deed Heerenveen ook. Dus het zat dicht bij elkaar. Maar uiteindelijk denk ik dat wij wel de overhand hadden. Dat we de wedstrijd vrij onder controle hadden. Dat we de eerste helft dan goede kansen creëren en uiteindelijk 2 goede goals maken. En ja, dan maken ze de 2-1 en dan wordt het pomp of een zuip. En uiteindelijk is het natuurlijk genieten dat je op zo'n manier wint. Heb je het play-off record te pakken? Je hebt nog een record, want hij staat naast je, Henk Veerman. Je bent de eerste persoon die meer dan 100 keer per wedstrijd in zijn rug geklommen is. Ja, het valt niet mee. Hij is natuurlijk een boom van de kerel. 4,8 meter is hij. Ja, brengt nog wat kilootjes mee, dus die zet je niet zomaar weg. Maar ja, het is timen, dus af en toe een beetje gemeen zijn natuurlijk. Je armpjes gebruiken. Heb je daarna wel een schoppie gegeven? Of, Nou, Henk volgens mij niet, maar ik heb wel wat andere jongens geraakt. Maar nee, weet je, dat hoort erbij. Finales zijn ervoor. En ja, dat, uiteindelijk vind ik zo'n wedstrijd natuurlijk ook genieten. En, het zijn finales en dat is prachtig om te spelen. Wie is beter, Heerenveen of Vitesse? Nou, ik denk dat het dezelfde ploegen zijn. Hetzelfde stijl van spelen, allebei voetballende ploegen. 4-3-3, buitenspelers, goede individuele acties. Als je moest kiezen? Nou ja, doet dat er niet toe. Vitesse heeft een iets stabieler seizoen, denk ik. Nou, zij zijn vrij makkelijk natuurlijk die finales in gefietst. Dus zij hebben denk ik iets minder energie hoeven te verspelen. Maar ja, dat wordt denk ik weer zo'n wedstrijd waar het heel dicht bij elkaar zit. En uiteindelijk, degene die het meest verdient, die gaan natuurlijk winnen. Heb je er zin in? Ja, absoluut. Dit ziet vandaag weer en we hebben het vorig jaar meegemaakt. Dus ja, dit smaakt nog meer natuurlijk. Geniet ervan. Thanks. Dankjewel, yes. Man. We'll be right back.